Joost Klein heeft deze week opnieuw de toppositie veroverd in de single Top 100 met zijn Eurovisie-inzending Europapa. Vorige week stond het nummer nog op de derde plaats in de door GFK Dutch Chats samengestelde lijst. Ook in de top 40 van Q-Music voert de zanger de ranglijst aan, na een sprong van plek 7 naar de eerste positie. Klein heeft met Europapa een aanzienlijke voorsprong op de nummer 2, Soekar Daddy van Roxy Dekker. Dit nummer stond vorige week nog op de eerste plaats. Frenna's Pretty Girls is gezakt naar de derde positie, na vorige week op de tweede plek te hebben gestaan. Een opvallende nieuwkomer in de single Top 100 deze week is de code van Nemo. De Zwitserse Songfestivalwinnaar komt binnen op een respectabele dertiende plaats. Andere Eurovisie-inzendingen die hun weg naar de lijst hebben gevonden zijn onder andere Rim Tim Dagi Dim van Baby Lasagna op plaats 41 en Mon Amour van Slimane op plaats 53. Ook de inzendingen van Italië. Oekraïne, Ierland en Zweden hebben een plek veroverd in de lijst. Hieronder volgt een gedetailleerd overzicht van de top 10 van de single top 100 voor week 20. 1, 3, Joost Europapa. 2, 1, Roxy Dekker Daddy. 3, 2, Frenna Pretty Girls. 4, 4, Mark Ambord Belong Together. 5, 5, Cyril Stumblin in. 6, 7, Sabrina Carpenter Espresso. 7, 8. Meester Belt en wezel It's Not Right, but It's okay. 8. 9. Jackson slash Agatino Romero Rafaela Cara e Pedro. 9. 6. Artemas I e Like the Way You Kiss Me. 10. 10. Benson Bone, a Beautiful Things. Joost Kleins terugkeer naar de top van de hitlijsten met Europapa onderstreept zijn populariteit en de impact van zijn deelname aan het Eurovisie Songfestival. Het nummer heeft niet alleen nationale erkenning gekregen, maar ook internationaal de aandacht weten te trekken. Dit succes wordt verder benadrukt door de aanwezigheid van meerdere songfestivalnummers in de single Top 100, wat aangeeft hoezeer het evenement invloed heeft op de huidige muziektrends. De verschuivingen in de ranglijst, zoals de daling van Sukardedi van Roxy Dekker en Pretty Girls van Frenna, tonen de dynamiek en competitie binnen de Nederlandse muziekindustrie. Tegelijkertijd markeren nieuwkomers zoals Nemo's de Code de blijvende invloed van het Eurovisie Songfestival op nieuwe muziekuitgaven. Met een breed scala aan stijlen en artiesten, van gevestigde namen tot opkomende talenten, biedt de Single Top 100 een boeiend beeld van de huidige muzikale voorkeuren in Nederland. Joost Kleins dominantie deze week bevestigt zijn sterke positie in de muziekscene en wekt nieuwsgierigheid naar hoe lang hij deze toppositie zal weten te behouden.